Het gaat alweer om deze kabel. KPN liet de oude telefoonverbinding langs de bedaarde stritwij tussen Dokkum en Siebrande Hoes verwijderen, omdat deze al door een nieuwe telefoonkabel vervangen is. Paarse fotograaf en buurtbewoner Alex Bouma bezocht die werkzaamheden met argwaarsje, want de gevolgen binnen grut. Nou, voor mij is het gevolg dat ik net bellen worden kan, dat ik geen foto's voortsturen kan. Want al mijn foto's die gaan door de ISDN-lijn of via de e-mail. En nou ja, dat is natuurlijk dramatisch. KPN is voor eerst net van commentaar bereikbaar, maar zoer de kabel no pas uit de groen helje vanwege pure financiële redenen. De kabel zit vol kopertriert, maar rint ek deun langs die nieuwe telefoonkabel. Die man die beheert een kabel waarom met interlokale kabels. En die scoort uit de grondwaai. En zo'n kabel die wordt dan rekken of die scoort uit. En dan komen die adersbleden lezen. Ja, en dat kan ze net hard, dat die aders dan in één keer bleden lezen. Dan, of er zit al even een lietse brekjes in, dan komt het zin maar om. Of er komt vocht bij, klopt de kabel in en dan belt het naar meer. Ek Gerard Stokma van Siebrande Hoes viel om Dupierre. Stokma kan de streekbewoners nou net via zijn internetkranten van het lokale nieuws op de hichte houden. En de KPN liet niet van hem jaren. Ja, ik ben net alleen leuk, ik ben een hele plot hier op de buurt. Want ik denk dat er wel 20, 25 gezinnen zijn die geen telefoon en echt geen internet. En hij heeft nooit contact met KPN? Er is dus van een aantal buren eerder contact geweest, maar ja, ze beloven praten, maar ze komen er net op waarom. Dat is eigenlijk geen manier. Nee, dat is het net. Groot lichaam. En dan iets plakje wil er dan even pleien bij wie je verspreken. Het euvel zal nog wel zo gauw mogelijk verholpen worden, maar zelfs dan blijven de Dupierren huiverig voor de toekomst. Als het nou repareerd is, dan is het mogelijk dat er straks dus weer door inwerking van water en vocht en weer weet ik het veel, dat op die kabels inwerken kan. En je bent bang dat in de toekomst mogelijk toch weer sturingen optreden zullen? Daar is iedereen bang van hier. Daar heb je zich van vastgehouden.